Zat de Alversterentocht bij Friesland jet, zij het Oudwannen bij Nijwannen. We binnen joet in dat Twallingdwarp. Dit zat bij elkaar jaren. Gewoon wij, hier ze hier al drok west met de tarriedings op de Flyelfeesten. Liek als dat zat bij de dwarpen jet. Dit is Simmeren Friesland vanuit Oud en Nijwannen. Dit beeld van een flyel is een eerbetoon aan alle vrijwilligers van het Flyelfeest. Huddeworkers ben dat. Wat ik een huddeworker is, dat is de sloeswachter. En daar zullen we dadelijk even. En wie gaan we nog in? We gaan nou, de woest ook toch graag, de woest de slipkeer. Ja, de slipkeer, maar die is mooi toch? Het waar hier op uw laatste simmer in Friesland wat beter kin. Maar hier, bij het Dwarpshoes de Kiekerhof, hebben we al praat met uw gids van Joert in Oud en Nijwannen. Jappie Kuper. Goeiedag. Goeiedag. Welkom. Welkom. Nou, dank u wel voor het mooie en hartelijke zeker. welkom. Ja, zeker. Waar operaat je bij je Dwarpshoes? Ja. Belangrijke plek voor de beide dwarpen? Ja, uiteraard. Ja, voor de leverers in dwarpen bij verschillende dingen nodig. En dat is onder andere ook een dwarpshoes van Edig. En gelukkig kan ik zeggen, even een uitzoom van de corona, Ja? dat wij nog een gezond dwarpshoes binnen qua zeg maar, exploitatie. Ja. En dat is Die goed. Dat ziet werkelijk als een unicum. Dus, Ja, nee, zeker. maar dan ben we grutsk op. Pro-activiteiten, pro-verenigingen die hier zeg maar, hun domicilie hebben. Ja. Je ook zal uw roeleden Ja. en je gaat zijn, je wil een soort van de natuur zien laten. We gaan heel soort mooie watersportplakken in uw provincie zien, Ja. maar hier vind je de rest in de stilte. Is dat echt wat je een beetje Nou, uitdragen zo, wil? dat dacht ik, misschien is het van Jim ook wel mooi. Jim hebben een hele lange hectische tijd gehad. En dan nou ik, maar trots deze reportage, ik even tijd zelf komen kennen en ik even de rust vinden. En we binnen Grutsk, of ik ben Grutsk op, dat wij Jim dat zien leren kennen. U is prachtige om jou met heide en dat soort dingen. We rennen op een best wel bijzonder paard, Kuper, toch? Wat is het voor paardje? Dit Nou, is het. Het kabouterpad op de Grutte Kingenberg. En waar komen we nou uit? Dat is nou, de Zwerfkei natuurlijk van Oerholden of van de Eestijd. Ja. En dit is een monument ter ere van Geert Jabers van den Berg. En dat wie een volksdichter, zo, hij is van 1887 tot 1954, een volksdichter die je eigenlijk altijd omstruend heeft en onder, zeg maar, een amateur archeoloog, zeg maar. Een hele dingen met dat net lucht, aan het lucht komt, zeg maar. Ja. En het is hier nou weer lekker stil. Vredig. Rustig op de heide. Jensen aan de jongenkant zit hier ruim begroeid met blijde bloemen, marka, rusk en orenplant. Een prachtig gebiedje. Van de heide naar omnisportvereniging Udiros. Want hij had zijn eigen survivalbaan hier in Oud en Nijwannen. Collega Willem van Meld voor namens die camera mij en zeer even. Nou dames, volgende onderdeel. Pak het touw. Dan klimmen we omhoog en dan zwaaien we even naar het net. We hebben wel vaker dienen. Ja, klim er maar in, Claudette. We zijn hier op de survivalbaan van Udiros Outdoor. En dat is best wel bijzonder, want Udiros is een omnivereniging en dat is dus een onderdeel van een groter geheel. Waarbij we 4 sporten hebben waar outdoor in van is. Het hardlopen en het klimmen en dat dan buiten in de natuur zijn. Ja, en de wedstrijden lopen. Ja, met vele uitdagingen. Huppakee.
En ik vind het ook leuk dat de training altijd doorgaat. Je hebt allemaal verschillende hindernissen in het terrein. En daarin kan je allemaal verschillende combinaties maken. Meestal, we gaan hier even in de Tarzan touwen. De dikke, de dunne, we kennen het principe. Het leuke aan survivalen is de afwisseling tussen het hutrennen en het klimmen. Het uithoudingsvermogen, maar ook de kracht en de explosiviteit. Nou ja, dat in afwisseling, dat je in de natuur bezig bent en dat je boeten bezig bent, ja, dat maakt het heel bijzonder. Dit monument is ter nagedachtenis aan het delkomen van de Lancaster, die hier in 1912 in de benedenhel is door de Duitsers. Ze zijn in Nijviana begroeven. Er zijn oorlogsmonumenten, officiële oorlogsmonumenten. En we hebben elke keer zeg maar, bij de 4 mei bedenking geven we daar heen en dan wordt er een kranslijn bij die graven ter ere van die man. Als je nijgen dat jonge jongens voor us in de bres gaan om voor us te vechten voor uw vrijheid. En ik denk dat het vooral jaren in deze tijd dat het misschien goed is dat je zulke dingen nog eens even weer in herinnering haalt van vrijheid. Dit is het toekomstige vlaailterrein. De man die ben hier aan het vlaailen, wat ze er in de hand heeft, dat is echt de vlaail. Friese wordt van vlegel. Nou, wat doe je met een vlegel? Dat dors je mee, dat test je mee. En sinds het vlaailfeest is ontstaan bij het testje van, het tonen van, het dorsen van het graan. Dat is heel belangrijk voor Oude Nijwannen, hè, flyers. Zeker. We hebben een trein met nog 100 inwoners. En als ik dan vertel dat er een 500 binnen die meewerken aan de flyl, nou dat jouw dan aan van hoe dat het droegen wordt door het gemeenschap. En het mooie is van iedereen dat ik mij, maakt het uit wie je bent, wat je bent, van wat voor gezin dan ik. Het is het feest van iedereen. Nou, en dat vind ik het mooie van het Vlailfeest. En daarna natuurlijk wat we zien laten, dat is echt uniek. Ja. Uniek in de wereld, raad van naam. Mag je tegen tanks deze? Graag in. Ik hoop dat we het stukje natuur wat we zien laten hebben, dat we dat zo toch zelf een beetje innerlijke rust meer krijgen dan we dan misschien al hebben. Ik viel me helemaal rest. Nou, mooi. Dank u wel, Kuper. Ja, ontjen. Ontjen. Midden in dit Wierdse landschap, onder Rone van Oude Nijwannen, lijkt het jonger. Ik op de hoen al. Goeie. Goeie. Hoi. Hoi. Mooi dat we hier even wezen maaien. En leuk dat je me bent. Wat waan je hier fantastisch. Dankjewel. Dit prachtige plakje. Een sloerswachtershuisje, wat nou eigenlijk nou een enorm hoersworden is. Hoe is dat om dat te waaien? Ja, het is hier prachtig om te weien. Gewoon de omgeving is voor u zo hartstikke leuk. Want ja, je hebt hier een protte vertier. Er zijn protte fietsers en dan kuier je een protte meestendel en visken. Dus je bent altijd meesken en je hebt altijd een praatje. Wij weien hier eigenlijk hartstikke plezierig, mag ik zeggen. We hebben hier eigenlijk alles die je mag zeggen. Dit is het oude sluiswachtershuisje met een voorkamer en een keuken en een douche en een wc. Alles beneden, het oude gangje hier. Daar gaan we alles uithalen en opnieuw weer inrichten. Want hoe lang wijn je hier? Wij weien vanaf 2018, januari 2018 hier in dit huis. En daarvoor hebben we hier in een caravan wennen hierachter. Toen is een verbouwing plaatsgevonden. Hij is een jelle hier in. Maar het huisje, het sluiswachtershuisje, is al vol ouder. Hoe oud is Dat het? is van 1890 zo'n beetje. Zo'n trein hier doe je nou dit werk als sluiswachter. Mooi aan huis. Wat vind je nou het mooie van het werk? Ja, het mooie natuurlijk dat je boeten bent en je krijgt alle waterzinvloed hoe je heen. Ja. En de mensen die lezen hier even 5 tot 10 minuten in de sluis. En daar heb je een praatje mee. Mensen komen overal bij. En van de weekend nog mensen uit Nieuw-Zeeland hier. Zo, En ja. ja, dat is prachtig om daar even contact mee te hebben met iedereen. Ja, maar je moet er wel altijd wezen. Dat klopt, je kan net op vakantie, want soms ben je de bootjes en dan moet je wezen. Ja, dan met jou hier onder de bak. Maar aan de andere kant, ja, we hier eigenlijk ook al een beetje vakantie, toch? Ja, Dit is nee. toch vakantie? Nee, dat is prima hier. Hier stelt je simmer in Ja, Friesland. zo is het correct. Zijn we in Friesland. En we gaan we nog heen? We gaan nou, de woest ook graag, de woest de slip. Ja, de slipkamer, die is mooi, toch? Mooi beneden, hieronder en dan... Maar zo'n uitje.
Ga maar eens lezen hoe mooi dat is. Nou, oké, ja. Best. Ja, maar het is gewoon eens Ik heb even het zien. gewoon Kun je het gehoord. beleven? Oké, Dan mag je nou, lezen, hè? Ik ga erbij lezen. Zo hé. Dat is inderdaad prachtig. Ja, en Maar we wat denk hebben je sta- dan als je leest en je sugar zo, je wordt zo wekker? Dan voel je je heel gelukkig. Ja, hè? Ja, prachtig is dat. Ja. En daarmee binnen wij net alleen nog onder een van uw stoel toch oud en nieuw wannen, maar ben weg onder een van Simmer in Friesland, deze Simmer. En ja, er staat dus nog één ding te dwan. Dat is een sticker plakken. Maar dat nou in oud wannen of in nieuw wannen? We doen het beide. Het is Simmer in Friesland in oud wannen. En hier geldt hetzelfde. En in nieuw wannen is het Simmer in Friesland. Graag tot ziens.